Ja, deze regering die het beter zou hebben met de leerlingen. Kijken jullie maar. Kijk. Goed ja. OS Kaikusi school. Smasamo schrijven erin. Kijken jullie. Goed ja. Men schat morgen 300 tot 400 mensen. Kijk daar. Goed ja. A regering sambo zitting. A regering sambo zitting. Schandeloos beesten dat ze zijn. Ai, schandeloze beesten. Kinderen worden ingeschreven en de politie staat voor de poort en de politie roept namen op. Koros politie Suriname, de bikers. Luku van de doa de poort is goed brand af mi baya. Luku dape. Skowtoe e begeleid maar over schrijven ptjieng na skoro. Zij heeft saga regering disi. Ik de 3 jaar is 6 jaar. Bescheid die de. Ik schaam me voor deze regering. Ai. Die een grote bek had dat ze het beter zouden doen. Skowtoe e begeleid chino. Skowtoe e roepen namen op. Kan je voorstellen? Huh. Ai boy.